uur 2 van de allerspannendste radio-uitzending van het jaar. De bekendmaking van de 20 finalisten van het LVK 2019. Ze stonden op het podium op 15 februari in het MEC in Maastricht. Wat toch gaat er allemaal gebeuren? Daar kennen maar liefst 6... Hoeveel man nog alweer? Hoeveel man kennen erin? Gewoon 7000 man binnen deze race. Ja, inmiddels hè, 7000 man hè. Ja, dat gaat kans goed komen. Jos Kriemers heeft dag en nacht doorgewerkt om het allemaal rechtgetrokken te krijgen. Heeft dat prima gedaan. Ja, ik heb nog nooit zoveel rechterhand gehad als in deze uitzending. Ron Aspersen zijn van die rechterhand. Emmy Willekes die zit alle verslaggevers continu les te vallen met telefoontjes. Bart zit hier te regisseren. Het is eindig grote chaos, maar wel de chicste en spannendste chaos van het jaar. Want we willen eigenlijk allemaal wel weten. Tenminste, ik wil het hier al graag weten. Wat wordt het voor weer? En daarvoor schakelen we hier even naar Thijs Seelen. En daar zit natuurlijk in zijn eigen weerhuisje in Kesselijk. Hoi Thijs. Ja Henk, dat zegt u wel, maar ik ben net gebeld door Sjoerd, dat een beetje pech. En ja, ik sta nu ook een uur verdekt opgesteld. Echt waar? Ja, het is razendspannend en ik zal nu naar de deur lopen, want en dan gaan we eens even kijken wat ik dan zie. Ik maak nu de deur open. En daar heeft zich het weer verzameld. Ja. Oh, ik hoor een knarie, Piet. Nee, dat is de hoesmus. Oh, sorry. De grote winnaar van de tuinvogeltelling. Ja. En ja, ik keek uit naar de plek hoe vorig jaar het LVK is gegooid. Dat was toen in januari al. En daar is het bewolkt, wat nevelig. En er vallen nu een paar sneeuwvlokjes. En het is allemaal niet zo erg als 4 jaar geleden, op 24 januari 2015. Want toen lag er 4 tot 7 centimeter sneeuw. Toen was het echt chaos met die verslaggevers. Nou, dat vorige vanmiddag gelukkig niet. Het bleef wel waterkoud, op dit moment 2 graden. Nou, er kan nog een graadje bij komen. En verder wat lichte regen en motregen, wat natte sneeuw. Mocht de neerslagintensiteit wat helder worden, dan kan er ook tijdelijk wat sneeuw vallen die blijft liggen. Ja, dus dan werd het glad, maar heel veel liep het vanmiddag niet voor te stellen. En in het Heuvellandje, vooral richting de Valserberg, Drielandenpunt, Feyenoorderbos, daar komt ook dichte mist voor. In het Heuvellandje is het sowieso mistig. En dan hebben we slechts een zwakke wind uit de noordelijke richting. Dat is verder geen probleem voor onze verslaggevers vanmiddag. Dan kijken we even naar morgen. Dan verwacht je wat meer zon komende nacht. Dan is het opletten geblazen, want dan verwacht lichte vorst. Gladheid ook morgen vroeg. En dan morgen een hele aardige dag met flink wat zon, stapelwolken en misschien een winterse bui. En 's middags een graad of 5. En dan hebben we maandag tot de avond terug weer. 's Avonds wat regen en natte sneeuw. Dinsdag weer een wat druger dag. En dan hebben we dinsdag de normale temperatuur van 6 graden. En voor de niet-winterliefhebbers, daar huur ik dan niet bij. Maar voor de niet-winterliefhebbers gunstig niets vanaf woensdag. Want dan gaan de temperaturen flink oplopen. 8 tot 10 graden met geen sneeuw, maar de vervelende regen. Ja, Thijs zette er voor de meteorologische temperaturen. Die andere temperaturen, de gevoelstemperaturen, die gaan vandaag tot een enorm kookpunt, denk ik, Thijs. Want de mensen die meedoen aan het LVK, die hebben vandaag de spannendste dag van het jaar. Dankjewel voor die weer. Oké. En meer weer, dames en heren, krijg je natuurlijk altijd van je op 1limburg.nl. Daar werd je voortdurend op de hoogte gooien van de actuele weersituatie. Over actuele situatie gesproken, weer zitten natuurlijk LVK-finalisten bekend te maken. En ik ben het even kwijt. Wist u welke verslaggevers we onder de knop hebben op dit moment? Ja, in ieder geval dat van de nummer 6 moeten. We moeten naar nummer 6. We moeten van niet richting Ruud. Moeten we naar nummer 6. Ik zal eens even schuifje nummer... Hallo, is dit Ruud? Hallo? Dit is niet Ruud. Wat is dit dan voor een schuifje? Hallo, Wim zit onder dit schuifje. Hallo, hallo? Oognemers. Dan zou dit de goede schuif moeten kunnen zijn. Ah, Ruud, hallo. Oh, ik ken dat net zo goed met al die schuifs. Ik zit onder dit schuif. Ja, dit is mijn schuif. Oké, ik heb tegen op nu. Pak ze een stukje schil. Ja. Pak ze een stukje tape. En dan plek ze dat door. En dan schrijft ze op Ruud. Ja, maar er zit ze ook onder dit schuif. Dat is wel heel raar. Ja, ik vind het vreemd. Goed. Hoi, Ruud. Hallo. Ja, oké. Maakt niet zo goed. Hoi Henk. Hoi. In de buurt van... moet ik vertellen hoe ik ben? Ja, of is het nog... Ik zie het al. Ik zie hem op zijn bus. Dus thuis voor een bocht. Nou, ik zit in de buurt van Kerkroo. Ja, de buurt van Kerkroo.
Oh ja. Andere kant. En op een plaats die bekend staat voor street art. Dat kan Mitch misschien even laten zien. Hey, jongen. Het wordt dingen exclusief voor kijk, dit is street art. Hè? Voor de lui die alleen naar de radio luistert. Dit is een prachtig palet aan doevenstrongs. Ik net zeggen, dit is echt een street art. Ja, precies. Dat lijkt hij jongen dus. Wat is een zusteren dan? Dat is, ik vind dan kom maar kijken, die kleuren zijn schitterend. Ja, prachtig. Nee, bij ons hoor. Lekker. Want dat is het alternatief LVK. Hè? Dat is een hartstikke gezellige middag. Daar zou ik eigenlijk heen gaan, maar toen begon ze uitzenden. Ja, zeker. Hey, de kent zij, want hij zit al lu te wachten op Boshuur. Op verschillende plaatsen. En de kent zij zo... Ze kent ze rechtdoor. Nog iets rechts. En het buurtje open. En dan ben ze zo binnen. Wa? Ja. Maar we gaan het even het clandestiner aanpakken. En het alternatiever. Want we gaan durch de gat. Is dat goed? Was toen in het Getske? Ja, ik ga nu rechts de gat in. Kijk, dat is hij. En hoop ik dat dat geeft met verbindingen en zo. Want het is eigenlijk gatsgehuur. En dan lopen we gewoon nog even rechtdeurig. Dat is hij wel stervenskoot, jongens. Goeiedag. En waar we dadelijk binnen gaan is het loeihete, dat weet ik zeker. Dag mevrouw. Goedemiddag. Het is stil en verloten, hè? Zou wel goed zitten. Maar ja, die stonden allemaal aan de vuurkant. En 4 komen hingen rum. En ze kijken via Facebook met een half minuut vertraging. Dus die kregen dat net in de gaten, dat 4 hezen. Ik denk dat ik de beruchte duurklink zie. Om naar binnen te stappen. In een kroeg, waar afgelopen zondag nog een groot vastelovensfeest was van lui die de halve finale net gehaald had. De deur gaat open. Verlopen via de achteringang. Ik hoop dat de verbinding het hult. Naar binnen. Bij Café Pel den Heerlen. En wanneer we dan heel rechtsaf gaan, komen we allerlei lui tegen met wie ik vastelovend vier. En is dit de finale plaats voor Harry Menie Miserabel met Bart en met Emiel. En heerlijk naar de finale. En zo wordt dat. Hey, die hebben we erbij. Dit is vastelovend. Bartje. Dank u wel. Oh, jongens. Ik wil u vragen. Ja, ik weet niet of we dat nog zunt hebben. Ja. Ik wil jullie ook gaan. Achterop wel. Ja, vreugdetranen van Emiel en Bart. En natuurlijk de ganse zaten Harry Menie Miserabel. Het is maar goed dat het LVK playback is, heb ik goed in de gaten. Ja. Kom even weer naar boete. Ja, en toen Ruud met de man in de boete geeft. Kom even naar buiten. Zet ik even het pleitje nog even op. Dat was het pleitje. Staan ze dat te truiten spelen, hey al in minor. Ze houden nooit meer op, het geeft maar door. Maar dat is vast de loop, de klank te hurten. Ja, Ruud gaat even naar boven. Ja. Zing doe best nog hier. Wat huren we? Boete en het triangel? Ron Aspers? Ja, we huren Jabba erbij van Harry Menie Miserabel met Bart en Emiel Barstorken en Emil Salkovic. Henk, voor Bart is dat het tweede nummer in de finale, want hij schreef ongeveer Katja Hens. Harry Menie Miserabel zit als 17e op de bühne in Maastricht. Op 17e op de bühne in Maastricht. En ik hoor vanuit mijn rechterooghoek de camera in de gaten. En ik zie inmiddels dat Ruud Kleine... dat Ruud Kleine boete sluit. Ja, zeker. Ja, met de schrijvers, wacht even, nog geen kabaal maken. We kennen genoeg van zo. Bart en Emiel, de jongens die een leedje aan het gemaakt. Dit is Bart, dat is Bart, hey. Dit is Emiel, dit is Ruud. En die gaan naar de finale in Maastricht, jongens. Wie lekker is dat? Heerlijk van Heerlen naar Maastricht. Ja. Wat is dat? Jabba erbij, superleuk. Jongens, wie laat zo erheen met een man of 200? Nee, hoofd 4 vandaag al eigenlijk al. Nee, ja, ik was op TT. Ik vind het superleuk dat je er al. Dankjewel Limburg, dankjewel. Super te kijken. Ik ging jongens, 4 miserabel, fantastisch. Om naar boete lopen hoe die Ron Aspers om je uur zagen dat er nummer 17 had in de finale. Dus dan worden we hier even gedragen tot een beetje aan het eind. 17 van de Hoe laat moeten we daar zijn in Maastricht? Om 3:30. 3:30? Dus dat komt gaat goed. Jongens, binnen werd nog live gespeeld. Bart en Emiel gaan binnen wel metzingen. Heerlijk, miserabel naar de finale. Werd puinhoop, Henk. Het werd puinhoop. En het werd laat heb ik een Café Pel, kan ik je vertellen. Bart stoot samen met de collega Ruud Kleine voor de deur van een
Stamcafé. En we gaan nog even een liedje luisteren. Jabba erbij. Ventielen in de olie, daar staan ze weer paraat. Alles heerlijk goed, de corbier. De truiten staan te blinken in de vaste zon. De eerste klanken uit de bombardon. De dikke ziem huid op de kist, de zuwe ook met mist. De truiten hoe de melodie. Dan kunnen we het refrein, en dan kunnen we het refrein, en dan kunnen we het refrein. Wat is dat nou fijn? Jabba da bye bye bye, jabba da bye bye bye, jabba da bye bye bye, zwai zwai. Jabba da bye bye bye, jabba da bye bye bye, jabba da bye bye bye, zwai zwai. Staan ze dat de truiten spelen, hey al in minor. Ze houden nooit meer op, het geeft maar door. Maar dat is vastelovend, de klank te hoort erbij. Dus nog maar met en zing, doe best nog hier. De dikke ziem huid op de kist, de zuwe ook de mist. De truiten doen de melodie. Daar kunnen we het refrein, daar kunnen we het refrein. Kom toch op die een, wat is het nog fijn? Jabba da bye bye bye, jabba da bye bye bye, jabba da bye bye bye, zwai zwai. Jabba da bye bye bye, jabba da bye bye bye, jabba da bye bye bye, zwai zwai. Vastelovend zonder harmonie is... Ron, wist u dit traditionele vastelovend? Ja, dit is een gaaf een sfeertje. Hè? En dat staat echt op zo'n jury daar. Ja. Er is een aantal van die standaard nummers erin. Er is veel op-tempo nummers. Hè? Veel op-tempo nummers. En dan komt zo gaat langs. Ja, en dan krijg je een ganz ander sfeertje. Het knalde er gelijk in bij de hoofdjury, bij de vakjury. Dat doe ik geen uitspraak over verder. Oh, gossie possie. Het is in ieder geval een nummer waar de vastelovend van afspaart. Niet dat het voor die andere nummers niet geldt, maar... Wie vastelovend, u heeft voor mij ook een zaadharmonie. En ja, die huur je in ieder geval. Ja, ik mag een hele gereren een week of 2, 3 geleden. Ja, dat is gewoon feest. Nou, dan zijn ze uitgeroepen tot de slager van Herle, toch? En overigens Paul en Leo, die er niet bij zijn met hun fantastische Eikelon. Ja, die werden door tweede. Ja, dat kent hè? Dat kent, ja. De strekking van het LVK is misschien een andere strekking als die van het Herlese liedjesconcours. Of je hebt dat toch, weet ik niet. Liedjes over het liedjes met die. Goed, ja, we gaan naar de volgende verslaggever. En de volgende verslaggever, kijken of ik die al ergens kan zien op een van mijn voorafkijkschermen. Ja, de bus en een hondenliefhebber volgens mij, toch? Ja, schat, ik snap dat je niet bij hem wil. Ik ben even diepte-interview aan het houden. Ja, ik huur Sanne en ik zit in een hondje. Pippa, wie is het er met? Ja, goed. Nou ja, maar zag het aandacht besteden aan de dieren, Henk, is ook belangrijk. Ja. Ben ik al begonnen met mijn officiële aankondiging? Goedemiddag! Tijd voor de straatprijs. Oh god. Nee, ik heb gewoon een check uitreiken, toch? Ik heb die in de kop nog niet gezien tot nu toe. Moest iedere keer weer het anders verzinnen. Dag mevrouw. Is het dat? Nou, dat zou zeggen, hou eens toe. Oei, dat is schrik, hè? Ik herken het. Ja, ik denk dat we van hij een beetje moeten gewoon rennen. En dat is puur om Sanne en Nira even een hak te zetten. Oh. Zo, ik wil altijd achtervolgd, Henk. Sanne en Nira zijn de anders wordt ze gezien en dan weten ze het al. En dat is heel leuk. Sanne en Nira zijn de producer en de cameravrouw, voor de mensen thuis. Ik huur in de verte al het gejuich. En volgens mij zien we dat drukker geweest. Ja, ik herken het parkeerplaats. Ik ben benieuwd of ze ook... ja, de deur gaat open. En ik kom binnen. Goedemiddag. Kom binnen, hoi, hoi. Ja, ik herken en toch wel een bekende hoeskamer, denk ik zo, Henk. Wat is dat? Lekker de zoet. Kijk, Spek en Span, die zien er weer bij. Jazeker, chic. Ja, heerlijk, voor de tiende keer op rij. Oh, dit is, ja, het wordt toch weer spannend, moet ik eerlijk zeggen. Chic dat het gelukt is, ja. Wie lang wordt het spannend? Want kost je de hond bijvoorbeeld van de hoek? Ja, we kosten de lien van de hond van de hoek. Dat kosten we, ja. En zo Henk, je moest met alles uitkijken wat ze prijs geeft. Maar het wordt hij natuurlijk een onvergetelijke dag vandaag al. Waarschijnlijk wel, ja. Ja, waarschijnlijk wel. Weet je? Waarschijnlijk? Ja, waarschijnlijk wel, ja. Bedoel, ja. Waarschijnlijk of aan zekere grenzende waarschijnlijkheid? Ja,
Nou, ik denk het tweede, want dat kreeg ik nog niet eens uitgesproken. Maar het wordt echt een super vette middag. Chic dat je er weer zit. Super, dankjewel. Top. Ja, dat zijn de mannen van Spik en Span. Dat ik even huren? Ja. De mannen van Spik en Span met dit liedje trouwens. Chic. Gaan we even doen? Ja. 1, 2, 1, 2, 3, 4. Ik heb een stapje in de kop, dat maakt me gek van vastelavond. Dat zet de mooi, zet de week, zet de dag op een rie. Het is nu nog 180 dagen, maar tot een dag denk ik alleen aan de avond. Want vanavond mag ik gewoon slapen en als ik wakker werd, weer een dag korter bier. En maar wachten en maar smachten was de lovende gedachte, want dan zijn we weer bijeen. Dus we tellen samen af in 3, 2, 3, 2, 1. Ja, Wat doen we, Ron? Ja, voor Spik en Span. Ik zit in de hoeskamer, Henk. In die hoeskamer waren we met hele kleine uitjes. In 2015, in 2016. Onder de trap, hè, zo in het Turksje. Ja, in 2018. Weer tellen af, Spik en Span. 3 keer winnaars van ons LVK. Nick Dirks en Jos Wakker schreven de tekst. En Jo Heijnen en Nick Dirks zelf de muziek. Spik en Span zei dus nummer 7 op de bühne. Voor de 10e keer in de finale van de LVK. De mannen uit Zusteren. 22, 21, 20. Het blijft maar doeren. Tel de boeren. Doordat de 3 dag vastgelopen is en ik helemaal happy ben. En nog maar wachten en maar zwachten was de lovende gedachte, want dan zijn we weer bijeen. Dus we tellen samen af in 3, 2, 3, 2, 1. Ja, na. Weer tellen af. Ja, na. Weer tellen af. Nog 80 dagen thema van de wagende dag. Nog 70 dagen alvast maar een bomgelach. Nog 60 dagen gewoon de ganse dag al af. Weer tellen af. Nog 40 dagen de kerstboom met confetti versierd. Nog 40 dagen alvast maar eens de keil gesmeerd. Nog 30 ging de wekker maar gaat lekker af. Weer tellen af. De paracetamol besteld. Ik ben al bijna goed geteld. Ik loop de ganse dag al af. We tellen af, we tellen af, we tellen af in 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Weer tellen af. Jazeker, wat een opzwepend nummer is dit. Want ik zoek me namelijk een stuk Riesefly in de mondje doen en eindelijk worden eraan afgelopen. Wat verschil met Virgil met de blieven, hè? Heel rustig en hoe is ook het? Het thema is exact hetzelfde. Ja, dat wel. Het thema is geneten en aftellen en er naartoe werken. En uiteindelijk dat het dan ook er is en dat ze ervan moest geneten. En dat moest ze doen van iedere dag. Ik ga nog heel even terug naar Sjoerd, want hij stuit nog steeds bij de winnaars. En toen kreeg ze net het opgespankt, zo Sjoerd. Ja, nee, dit is niet zomaar het, Henk. Kijk eens, dit is een echte Spik en Span onderscheiding. Ja, die heet niet iedereen. En dat moet alsjeblieft, dat is exclusief. Wat? Over exclusief gesproken, ja. Ja, nee, dat dacht ik al. Over exclusief gesproken, heb je gezien wat hij op de piano staat? De Bertha Paulussen trofee. Kijk, en dan wordt hij natuurlijk gedacht van... Ja, dan wordt hij natuurlijk gedacht van... Hij zou maar kunnen blijven staan. Dan kunnen we meteen even vragen, joh. Want het liedje weer tellen af. Maar je kunt eigenlijk ook optellen als het gaat om het aantal overwinningen, toch? Ja, we hebben er 3, dus ja. Vorig jaar hebben we gezongen over blijven. Ja, het kost er niet blijven, dan moest toen van 0 bij afkomen. Maar ja, maar het is goed zo. Het is geen hoe dat ze bleef. Ja, goed, de is met om te winnen, toch? Of is het de Olympische gedachte die hij heerst? Ook, ja. Daar zijn we altijd mee begonnen met Olympische gedachten. En uiteindelijk wint ze dan wel een keer. Ja, maar
zeg ik eerlijk. Als ze dan nu gelijk, de trofee staat hij best wel prima, hè? Die zit hij goed, ja. Maar dit is onderhand aan de gaten heb je aan, dan moet hij steeds zo. Dat is een zakken. Ja, oké. Dat is wel, denk ik. Ja, oké, maar goed. Dat is het weer. Ja, Henk Thuurs, er zou eigenlijk maar gebleven staan. Maar ja, of dat zo is, dat duren we natuurlijk later. Sjoerd Ron wil nog een vraag stellen. Zo even één ding. De Bertha Paulussen trofee. Die willen van wel heel graag eerst truc hebben in Maastricht. Want? Ja, Joep Verburg was de voorzitter, vergeet dat wel eerst op de slot plaatsen. Dus die moet alsjeblieft truc naar Maastricht. Sorry, ik hoor toch even niet, want er wordt nog een keer gejuicht. Ja, de Bertha Paulussen trofee moet toch eerst terug naar Maastricht. Dat mag niet opblijven, absoluut niet. Nee. Ja, is goed. Oké, nee, maar ik hoef hem niet nu al in de auto te laaien, zeg maar, de trofee. Nee, mag nog even blijven. Ja, ik denk heel praktisch na. Hè? Ja, ik heb ook nu een Bertha Paulussen trofee toeschat, dus ja. Dan ga je een deemblaadje gooien met schrobbeljaar erop. Tot zo uit in ieder geval Sjoerd in de taille van Limburg, in het smalste stukje, namelijk in Zusteren. Ja, nee, ik voel me een klein beetje, ja, wie zei het, een klein beetje opgelaten. Want ik ga eigenlijk dus morgen heel graag naar Venlo willen gaan. Thomas, doe dat ook? Hallo Tom? Nou ja, ik kom door Dekker, dus... ja, maar ook ga je gerne naar de begrafenis gegaan van Schaap Peters natuurlijk. Ja, uiteraard. Al weet ik wel van Schaar zelf dat hij de laatste jaren een enorme hekel had aan begrafenissen. Dat natuurlijk hem heer. Als ze oud weer is heel fijn. En zeker in de conditie van Schaar Peters, die ook lichamelijk, maar ook geestelijk nog op een top was. Maar het nadeel daarvan is dat die ganse generatie de geer, op een gegeven moment leeft hij niet meer. En hij zei, ik kreeg de 10 dagen een brief in de bus om naar een begrafenis te gaan. Ja. En ja, op een gegeven moment heb ik mensen maar gebeld van ik ga niet meer, maar de kinderen niet meer tegen. Ja. Dus ja, dat is ook wel een klein beetje het treurige van heel oud weer tegenwoordig. Dat moesten ze dan toch wel tegenkennen. Ja, Tom, ik zou ook niet door die begrafenissen gewoon. Nee, Tom, ik zin dich achter, als ik dat veldje achter de zin, zou ik echt de vraag willen stellen, heb ze die een metaaldetector metgenomen, maar het zal ook wel een hint zijn, denk ik, hoe ze zit, of niet? Ja, volgens mij is het een mergelblok waar ik op zit. Precies. Dus dat is nog allemaal redelijk zuidelijk. En het feit dat hij achter nog sneeuw leed, betekent ook dat de temperatuur hier nog wat lager is als in de rest van de provincie. Dus dat zien de hints. En net heeft even een foto gemaakt vanuit de auto van ons. Dus ik denk dat we voor links zien. Ja, we kregen net ook door dat er een wagen met L1-bestikkering stuit in Ruiver. Weer rieën als verslaggevers niet met L1-wagen zet om. Nou ja, het kunnen mensen van het Nies zien. Hè? We kunnen iets in Ruiver zien waar de mensen van Limburg Centraal, die zien vandaag en draaien natuurlijk voor de uitzending straks om 5:30. Dus ja goed, dat is dan niet met opzet. Maar ja, we hebben een paar jaar geleden zo'n leukert gehad die in een auto had afgeplekt met L1-stickers en een nepcamera bezig had en zo. Ja goed, het is op eigen risico, zeg ik dan, toch? Dat zei, had Chris een flinke op die moel gepaafd en terecht. Ja, goed. Nou, luister. Bij de vasteloon natuurlijk ook een klein beetje. Dan moest er wel een beetje tegenkennen, moest een beetje spegelen. En het zal ook niet erg zien als er wat spanning van dat LVK afgaat. Maar ja, goed, de belangen zien groeit, werd altijd geroepen. En ik ben heel veel blij dat we van de bonnen afzien. Ja, al dus Tom Doesborg, ergens op een melgerblok in het zuiden van Limburg. We hebben het net over Schaarpeetjes en over het feit dat hij vandaag dat zijn uitvaart is. En ook dat er langzaam maar zeker, omdat er zo'n prachtige leeftijd wist te bereiken, ook wel heel erg eenzaam wordt. Pas maar één liedje bij. Een teeltje langs de Maas, zo dus een meetje in het gras. Zo mooi, zo mooi dat meetje was. Maar op het had toch zo'n verdriet, want en het liefste aan de knie. Zo mooi klonk toch zijn lied. En ik ben zo eenzaam en ik voel me zo verloren.
ik had zo geen gekust. Den toch zo dreuvig, zo mislukt, zo ongerust. Want ik weet zo geen en ik had zo geen gekust. Ja, in dat sunkenland, die Maas, vond ik dat bloempje in het gras. Zo mooi, zo mooi, zo mooi dat de bloemke was. Ik voelde toen een groot verdriet, bloempjes kon plukken, muurde ik niet. Zo mooi, zo mooi, zo mooi klonk Tommy lied. En ik ben zo eenzaam en ik voel me zo verloren. En ik heb ook niemand om samen mee te praten. Ben toch zo dreuvig, zo mislukt, zo ongerust. Want ik wil zo geer en ik had zo geer gekust. Ben toch zo dreuvig, zo mislukt, zo ongerust. Want ik wil zo geer en ik had zo geer gekust. Ja, een klein eerbetoon aan deze grote man uit Venlo. Wat hij trouwens veel prachtige liedjes gezongen. Schaarpeetjes, helaas overleden. Helaas vandaag zijn uitvaart. Maar ja, ik blijf het zeggen. Gelukkig hebben we gezien de prachtige muziek nog. En de prachtige muziek, die gaan we ook nog dukkelen op LN Radio. Desnoods in Pladdeweg. Want dat draaien we Limburgstalige muziek. Eens kijken. Het is een soort verrassingsknopje hier deze schuif. Ik weet niet of je metkijkt. Maar hier zit een soort verrassingsschuif. En als ik aan die schuif trek, dan komt er immers. Hallo. Hallo collega. Ja, hallo. Ik hoor een dame, een beetje krakend en wel. Ik zit er even de telefoon erbij. Ja, Pat, die doet best het, hè? Ja, en ik zit eigenlijk op een plaats waar ik niet wil zitten, want ze hebben me een beetje gevangen gezet. Ai. Ja. Maar dat is niet zo'n strepen peks gedaan, merk ik, hè? Nee, dat hebben ze nog geen tijd voor gehad om mij dat aan te trekken. Maar ze gingen maar steeds in de auto rondjes rijden, althans dat dacht ik. Ik zeg, jongens, je moet gas geven. Ja. Maar we hebben toch een ander plaatsbereik. Ja. En ik zeg, één ding, Henk, ze kunnen heel veel met me aanvangen. Maar gevangen zitten, dat gaat ze niet lukken. Want het wordt natuurlijk een finalist weer bekendmaken. Ja. Verdeel ze ook niet. Rieden op die deur. Ik ben er. Oh. En ja, weet je, de Zakse verrassingen. Ja. En ik denk dat we nu ook echt met een hele grote verrassing te maken gaan krijgen. Sommige dingen ontstaan door een grap. En sommige dingen ontstaan ook door vriendschappen. En sommige dingen zijn pas succesvol na een aantal jaar. Ja, dat klopt. En ik weet zeker, ook deze finalisten houden dan feestjes vieren. En het gewoon ze vanavond ook sowieso doen. Oh, ik zie jij het al. Maar de bus ontdekt. Ja, in Horst zien ze bij hete soep. Dat is wat, wat Patty tegen nog zegt. En hete soep, dat is dit. Wat huren we? We huren hete soep uit Horst. Hij maakte de tekst zelf. Stef Kuper schreef de muziek. En de jonge jongens van Magelaatje, de eerste
is finale nummer 2 op de bühne. Dat is een soort boyband, hè? Ja. Ja, ik ben even aan het kijken of ik dat geluid gehoord kreeg. En het klinkt een beetje alsof ze onder water zitten. Dus even kijken of Patty mij kent weer. Hallo Patty. Patty doet. Klinkt alsof ze in een. Nee, ik ben even op de boot. Ik ben even op de boot. We binnen natuurlijk één groot feest. En ze gewoon het laat maken vanavond. Dat is een ding wat zeker is. Want die stond voor de allereerste keer in de finale van het LVK. Mannen, wat vult je? Ja, helemaal. Doe het geweldig. Echt. Wow. Ja, dit te beschrijven. Echt, dit is echt heel vet. Ja. Hey, en ja, verwacht het weer de finale vol verrassingen. En hype je het voor? Ja, ik wist echt niet. Natuurlijk, ja, heel veel goede reacties van iedereen. Dus een kleine hoop zat er wel in. Ja, dat was wel echt. Hey, en wat ik fantastisch van u vind, je schrijft een liedje zelf. Wie komt je aan de inspiratie? Ja, we maken het zelf heel vaak laat. Dus door nou de inspiratie van afgekomen. Maar gewoon lekker samen met elkaar. Ja, we schrijven kreten op en door was deze kreet dan ook gekomen. En dan gaan we op tafel zitten en dan kunt wel mooi zoiets. Ja. Vanavond heb je sowieso feest, want wat gaat er allemaal gebeuren? Vrienden van Heidsoep Live. Dus, kom er maar bier, we gaan vanavond volle sjaals door. Volle sjaals door. En het werd natuurlijk hele... Wat zingen de fans ervan? Wat zingen de fans ervan? Laat ik het weer, hè? Het is met LVK, de finale, ja. Fantastisch. Ja, niet normaal. Echt super vet. Wil je nog het zeggen naar alle jullie die op u gestemd hebben? Ja, iedereen echt. Sorry voor de spam, maar super bedankt voor het stemmen. Hoofdjury bedankt, iedereen bedankt. Stef Kupers bedankt voor de muziek. En ja, mannen bedankt. Zonder ons. Hey, en ik zeer bedankt voor het hele mooie nummer, hè? Want het is super naar de finale. En ook Rasper! Hij de soep gaat door naar de finale van het LVK met dit liedje. Ja, zeker. Als Eine het laat gaat maken vandaag, dan is hij te soep het wel. Want die gewoon er vanavond vast en zeker een feestje van maken. En als het goed is, gaan zij het ook doen op 15 februari. Want op 15 februari is de finale van het LVK. En we maken vandaag bekend welke 2 finalisten in die finale zitten. Ook nog een bekende knupje inmiddels zit Ruud Kleine. En Ruud, ik zie dat ze in een auto zit. Klopt het? Dat klopt, en we zitten lekker mee te kijken via LLVLA Facebook met nog een paar duizend andere lui. Wow. Echt superleuk om dicht te zien met al die schuiven en Tom Doesborg met een beslagen bril en zo. Dat is echt fantastisch. Hey, denk ze dat de lui van Cartouche ook zitten? Ik denk dat de lui van Cartouche zeker zitten te kijken. En eens kijken of ik tegenwoordig in de telefoon heb. Ik denk dat de lui van Cartouche zeker zitten te kijken, Ruud. Ja, gegarandeerd. Nou, die moet ik nog even aan, want mijn zoon die zit in de klas bij Guus Kitsen van Cartouche. Ja. Dus ik vind Cartouche sowieso briljant, meer dan dat zelfs. Maar hij wil Gansheer Prins weer op school. Dus bij deze is dat even officieel die nominatie, die is te duur goed. Oké. Daar is er een beetje rekening met houden. Oké. Weet Guus dat ook. Hebben we dat afgehandeld, inderdaad in een auto en voor zitten. We horen juist bij Heerlen. Ik ga pas 1 liedje uit Venlo gehoord op de radio. Dat was van Schaarpeetje. Ja. Dus dat blijft nog even een beetje achter. Er zijn wel van uit Heerlen naar het noorden gegaan. Dus dat kan veel goots betekenen. Zo zin van uit Heerlen naar het noorden gegaan. Dat kan veel goots betekenen. Maar Neet Ruud gaat bekendmaken waar er stuit. En Neet Ruud gaat immers blij maken met zijn shoe aan de shack. Nee, dat gaat Tom Doesborg doen. Want hij is ook ergens op een mergelblok. We horen lessen wat ik van die zoog, Tom. Ja, ik ben nooit de kielevoet laten. Dus moet een beetje oefenen hè, voor de komende maanden. Oh ja, je hebt ze maar aan de lijn wel, hè, hoop ik. Maar ja, goed. Deze is aan de lijn, zus je dat? Ja. Dat is een soort verplichting, een soort wet. Streng, artikel nog wat. Maar ja, als ze zo uitzoomt, ja, dan verklappen we natuurlijk wel weer een hoop. Hè.
Jongen. Wat een dag. We zien echt enorm bijend komen van Maastricht, man. Echt niet normaal. Echt, het zweet stond er op de kop, de emoties tot tegen het plafond. En dan volgens natuurlijk of we dat ook gewoon mee krijgen. En wat zullen we zeggen? Ik zie een of ander lelijk geel ding. Een lelijk geel ding? Dus ik weet niet of ik hem zelf al zit. Is het goed? Kent het rieën? Ja. Ja, het kan rieën, ja. Ja, en dan weet ik wat er staat, ja. Dus geen blauw shirt, maar een geel shirt. We zitten hier op een hele lelijke plek, eigenlijk de lelijkste plek van Maastricht. Met zo'n vieze afrit, zo'n viaduct en zo. En toch kunt ze door redelijk vertoeven. Kunt ze even pauzeren, kunt zich wat eten, kunt zich wat drinken. En als het een beetje uitkomt, dan duidt de eigenaar al nog een stukje met te zingen. Echt waar? Dus een Maastrichtse eigenaar. Ja, de bedrijven vrij veel van Roger Villevoix. Ja, en die hadden een eigen café. Ik zie een lelijk ding staan, ja. Ja, kijk maar zie. Ja, en hier staat nog zo'n lelijk ding. Oh, het is niet te wagen. Kijk. Ja. Waar holt ze vandaan, hè, die lelijke oplosdingen echt. Nou, ik kom ik de bril afzetten en kijken wat er binnen te doen is. Nou ja. Tom Doesborg in het Meers, hè? Confetti volgens mij. Het snijdt confetti, ja. Ik doe even de confetti uit de lens. En ik roep Allah. 3 kleuren van Loester, hemel, herhaaf. Ja, de confetti manager is binnen. En we hebben de tegencamera's en al. Oh, god. Goedemiddag! We zien in Meersen. We zien bij de Klomp en de Klomp zit met alle confetti-schuiven in de finale van het LVK. En we gaan eens kijken waar de heren zien. Arno, Daag, Luc en Bram. Officieel. Brammetje. Ja, Bram zit met alle confetti. Ja, man, geweldig. In de finale van het LVK. Proficiat. Alles moet super voor die dag. Ziek, hè? Jongens, proficiat. Ja, dankjewel. Dank je, hartstikke bedankt. Limburg bedankt. Noem maar alle schuiven. Ja, zeker. Alle schuiven gaan open. Ook bij de gemeente. Ja, heel goed. Dat moet samen verplaatsen dan. Ja, nee, ba. We willen ze niet op ingaan, hè? Dit is spannend, nee. Ja, als er kritische vragen komen, wordt het lastig voor de wethouder. Ja, nee, dan kijk ik weg, ja. Dan kunnen we dit weer. Ja. Ik zie toch een klein treuntje, of is het gewoon voor de alcohol? Oh, maar ja, jongens, dat is altijd weer spannend. Ja? Ja, nee. Echt hoor, voorgaan nog. Ja, wel zeker, maar... Ja, kom op hier. Ja, dat was zeker spannend. Zeker omdat er al 3 door worden uit de regio, van Maastricht en zo. En dacht ze toch van, ja jongen. En toch, ondanks dat normaal geen op een stum. Ik ben zo officieel. En je mag eens op een schuif. Nou, wacht even, zeg maar. En je hoeft niet meer te schuiven, je mag dit nog wel op een stum. Dankjewel, Limburg. Ja, boerroepen gaan we niet meer doen dit seizoen. De jongens kunnen er wel tegen. Maar goed, er staat ook een brok ervaring. Dames en heren, Meersen en de Klomp in de finale van het LVK. Maakt niet gek, denkt dat het maar verrekt. Alles moet super voor die dag. Want ik wil er niks van missen, nee. Ja, Ron, wat huren we? Ja, we huren alles moet super van de Klomp. Eén ding, Henk. Vanavond kregen de 20 finalisten een mailing. Waarin staat wie voor spel gaan spelen de 15e februari. En een van die spelers is in ieder geval geen confetti-kanon in deze editie. Dus mannen van de Klomp maken nu maar alles leeg. Maar niet de 15e. Alles moet schuiven op de bühne als nummer 6. Uitgevoerd de Klomp, Bram Volders en Arno Klaassen. Van Netzogen, de woordvoerder van de Klomp, schreef de tekst en Luc Volders schreef de muziek. Uitkomend van Meersenk. Dit hupste kop en zweren, dit heel echt niet langs mijn naad. Alles moet schuiven voor de vaste loven. Alles moet schuiven voor die dag. Alles verzetten door de andere over. En de vaste loven is gestaag. En morgens gaat gebeuren was ze echt niet missen kind. Denk goed van tevoren was ze aan begin.
voor de vaste loven. Alles moet super voor die dag. Alles, alles, alles. Alles verzetten aan een andere oven. Alles is beter als vandaag. Stel dich voor, ik was gewoon werken, zeg ze tegen die baas. Die grootste kop en zweren, dit heet echt niet langs mijn naast. Alles moet super voor de vaste loven. Alles moet super voor die dag. Alles, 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 alles verzetten aan een andere oven. En de vaste loven is geslaagd. De buurman heeft het stuk niet zien graag. De jerk ligt niet hand in op de maag. Alles moet zuur, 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 zuur. Alles moet zuur voor die dag. Ja, alles moet zuiver van de klomp. Finalist in de LVK 2019, 15 februari op de bühne. Doe dat zo aan foto's maken. Ja, doe even foto's maken. Bij zuiver pas ook een klein beetje sneeuwzuiver. Maar het is niet te wit in Meersen, Tom. Kom, we zitten nog in de opname. Nee, het is allemaal opgedrukt en ja. Iedereen heeft tegen de kop aan het zweren. Kijk, er zijn ook nog fans. Wat is ook eerste reactie? Echt schitterend. We zaten op de radio te luisteren. Nou, joh, geweldig. Met wie je zag van de kinderen gaan eten. De kookveuring gaat ze zeggen, wisten wat dat niet moest zijn. Dat kost niet anders, hè. Ja. Heel veel succes, hè. Misschien ook voor 4 jaar allemaal, hè. Oh, ja. Is de klomp al een beetje goede reclame voor Meersen? Heel goede reclame. Oh ja, dat zijn... Het deed zijn beste. Het deed zijn beste. Weer? De klomp. De wethouder. De wethouder, ja. De wethouder. Heb je op uw stum? En de kroos. En de gubbel. En noem ze maar op. De gubbel is door. Juist hem naar boven stoot met zijn vlees weer. Wist dat? Door boven staat er aan de bij. We gaan kijken naar de gubbel. Dankjewel, hè. Ga het verkeer op met... kom maar door. Zien we nog in de log? Jazeker, maar zeker nog in de log. Dat is de gubbel. Die staat daar boven met zijn gas weer. Ja, dat is ze. Okay. Jongens, proficiat. Nog één keer een foto. Even, alles. Kom op. Alles. Ja, en door pas wie het bleef nog lang onrustig in Meersen. Dat is eigenlijk het regelke wat de ongeruur. Want ik ben er zeker van overtuigd dat het lang onrustig bleef in Meersen. Verslaggever zoekt ook ergens op de baan met een vlam in de pijp. Op de achterbank. Ja, zeker. Ik zit hier een beetje wie een president. Hè. Een medaille en midden op de achterbank. Maar wacht even. Dit knopje. Ja, ik wacht. Ja, ik ben hij. The A-Team. Ja, kijk. Doe kom voor ergens. In stijl, hè? In stijl. Ja, zeker. Stel er niet lachen. Kijk uit. Dus, ik wil natuurlijk wel heel uit aankomen bij de volgende finalist. En ik wil dan nu doen... Vind ik akelig, als ze een beetje met de busje gewoon shagelen. Nee doen. En dat shagelen maar aan mij geven in het weekend. Goed. Nee. Kijk uit, dat is een Belg. Het gaat helemaal... Dat ging... enfin. Genoeg België op de weg, dus het wordt spannend. Of we daar gewoon aankomen, dat duurt strijd natuurlijk. Dat is Maastricht voor straks. Maar wij gaat het best wel prima, Henk. Ik kan verklappen. En dat is het enige wat ik gewoon zeggen. Kom eens dit kort erbij. Nee, te hel, anders huur de luiden allemaal. We zitten weer op de snelweg. Oh, een grote verplaatsing dus verzoekt dus. En zien dames van het E-team. Ja, zeker. Nou, en bedankt. Hop, de E-team weg. Sjoerd, doe voorzichtig met die dames. Hoort ze een beetje in de jaren, want we hebben ze nog nu echt voor allerlei andere dingen hier bij L1. Goed, door naar de volgende verslaggever. Ook in volle vaart op weg, namelijk Ruud Kleine. Hoe zit het toe? Ruud. Volle vaart. Ik zit verkeerd. Oh nee, de mensen niet. Want de has soms dan is het straat, maar dan has ze laan in gedachten of andersom. Dus Wilhelmina straat, Wilhelmina laan. Straat, wat een laan zie je. Ai. Juist. En hoe dan? Dus Henk, u voor 5 minuutjes dan zo ter plekke, zo wie dat heet. Ja, 5 minuutjes. In de tussentijd heb je dich vast en zeker goed geamuseerd. Heb ik me gisteroven nog goed geamuseerd en moet ik nog geld betalen? Wim heeft er gisteren allemaal van mij geboden.
nog eens geprobeerd. En ben ik toen door die eikentafel heen gegangen. En heb ik me gisteravond goed geamuseerd. Ik ben op stap geweest met een heel gezellig stel. Begoste heel voorzichtig, maar later ging het hel. Maar nu ben ik vergeten wat ik heb gedaan. Was ik maar op het tijd naar huis gegaan. Ik heb de kastelein gebeld. En toen de vraag gesteld. Heb ik me gisteravond nog goed geamuseerd. En moet ik nog het betalen? Wim heeft er gisteren allemaal van mij geprofiteerd. En toen het weer laten verschalen. Want ze heb ik aan de lampenkap gehangen. En toen het vogelnestje nog eens geprobeerd. En ben ik toen door die eikentafel heen gegangen. Dan heb ik me gisteravond goed geamuseerd. Ja, dat is lang geleden, dit tijd komt niet meer terug. De laatste jaren haai ik mich meer en meer geduk. Nu wil ik er vergeten wat ik heb gedaan. Maar ik was jong en dacht, nu laat me gaan. Maar toch werd nu nog duk verteld. Dat ik toen heb gebeld. Heb ik gisteravond nog goed geamuseerd. En moet ik nog het betalen? Wim heeft er gisteren allemaal van mij geprofiteerd. En toen het weer laten verschalen. Want heeft ze heb aan de lampenkap gehangen. En toen het vogelnestje nog eens geprobeerd. En ben ik toen door die eikentafel heen gegangen. En heb ik me gisteravond goed geamuseerd. En ik me gisteravond nog goed geamuseerd. En moet ik nog geld betalen? Wim heeft er gisteren allemaal van mij geprofiteerd. En toen het weer laten verschalen. Want ze heb ik aan de lampenkap gehangen. En toen het... Doe kent ze veel wat dat vergeten, hè? Ja, die kan ik zeker. Heb ze ook wel eens aan de lampenkap gehangen? Ja, waar dingen gedaan. En samen met Jan Stingers waarschijnlijk door de tafel geknald. De Jan Stingers, Hagiras en Jacques Lins als vuurman van Detmold kennen. De sleger van Arnold Wassen uit 2001 en volgens mij gewonnen ze in de Jo Gerrishal destijds. Bij de katers? De katers en Niel. Hey, laatste keer verruiver dan ook, hè? Wordt het? Dat wordt les Kruiver, ja. Maar goed, we zijn nog niet op de helft. Het zeggen dus zo. Volgens mij heb je ook Luw Uitruiver gezien. Zelfs de burgemeester van Bezel, mocht ik dan zeggen. Hè? Petra Dassen was toch in de halve finale. Ja, we weten wie het daar krijgt. We kregen wel eens vragen over, wie komen nu aan die punten? Wie bepalen we nu de 20 finalisten? Ja, Ron, wie bepaalt nu de 20 finalisten? Ja, dat is heel simpel. Kijk, we zeggen wel 1/3, 1/3, 1/3. Hè? In feite, moet je even nuanceren. De vakjury in december gaf punten. Ja. Dit op 1 steek 60 punten en die op nummer 60 steek 1 punt. Ja. Dan hebben we dus 1/3 binnen, zeggen we dan. Ja. De tweede punten zijn gegeven door de vakjury in de halve finale. Die hebben nog een keer televisie zitten kijken en dat met gekeken. En die geven er weer van 60 naar 1 punt. Ja. Die 2 punten van de vakjury, die tellen we op. Die delen we door 2. Ja. En dan krijgen we een ranking van de vakjury. Oh ja. Dus als je bijvoorbeeld 2 keer 20 puntjes hebt gekregen, deel ze weer door 2, dan blijft weer 20 puntjes. Precies. Oké, ik snap het. De derde aantal punten die we kregen, komen dan van het volk. Oh ja. Het volk via sms. Ik was eindelijk een stemmen deze reis. 1 stemmen brengen per bericht. En dan hebben we in feite de stem van de vakjury binnen. En de stem van het sms binnen. Ja. De stem van de vakjury telt voor 60% met. Ja. En de stem van het volk voor 40%.
Ik begreep het, denk ik. Dan kregen we een ranking van 60 naar 1. Ja. En dat bepaalt de 20 finalisten. Dan kijken we nog naar de regio's. Er zit iedere regio er met minimaal 2 nummers in. Deze editie was dat het geval. Heb je er niet over te schuiven? We hebben niet over te schuiven. Alle titels zijn op eigen kracht doorgekomen. En dat betekent dan dat we een top 20 hebben. Oké. Ik denk dat ik het snap. Het is niet gemakkelijk, maar ik denk dat ik het snap. Goed. En de dag na de finale van LVK, de zaterdag, de 16e... dan publiceren we de cijfers van de vakjury en de cijfers van het sms'en. En dan kent je dat allemaal toe snorrijken of dat allemaal goed gegaan is. Want dat gaat natuurlijk gebeuren. Dus... Ja, precies. En dan kan je zien, hey, waar ik nu nummer 21, waar ik 41 of waar ik nummer 60. Ja. Ron, de kaart van de LVK is in uitverkocht. Maar we hebben nog een VIP-arrangement te vergeven. En dat kent je... kijk maar eens even op L11 Alaaf. Daar kent je er alle informatie over van je. Want wie chic zou het zijn om gewoon met een vriendengroepje in een limousine naar het LVK en het Mac te gaan. Want de LVK is uitverkocht. De kaarten werden voor veel te hoge bedragen aangeboden op Marktplaats. Maar er is gewoon nog een kans dat ze er naartoe kan gaan. L11 Alaaf, Facebook, vind je alle info. Genoeg gekald, want Ruud! Hi. Hoi. Ja. Oh, dit herken ik. Van Laan naar Stroot en Angesium. Ja, dit herkent ze. Ik kan ervoor rennen dan, denk ze. Ja, begin met rennen, ja. Kom op, voor het rennen. Dat is vlak aan de buurt van het geboortehuis. Pas 1 liedje van Schuif in de finale, hè? Oh ja, ik doe voor Rotsum echt wel heel veel. Jongens. Ai. Ja. Want hij werd al gekek, jongen. Hij zijn handen zo langs zien komen en die kennen dat verhaal van Laan en Stroot. En vrouwen 1 liedje u verschuiven. Laten we er toch gewoon 2 van maken. Goed voor Hingerum naar binnen of gewoon officiële. Bel gewoon aan, mag je doen. Zeker, bellen. Deze bel, jongens, zo gewoon voor. Train. Hoppakee. En de deur gaat denk ik open, ja zeker. Van Zuid in Huizen, Jesse, we komen binnen. Hij is het gezellig. En Tristan en Isolde, ik bedoel Paul Jo, die zijn naar de finale. En Thij Wessel stuit ook klaar, dat werkt ook al. Natuurlijk de schrijver van het liedje. Oh, wat goed. Zal ik even een stukje draaien? Hij nog 1 keer even huren. Ja, let op. Wie leuk is dit, hé? Je kunt nog in hem horen of kon ik zelf? Tristan Bakkerman. Wat verdorie nog. Wat bleef? Nou, van Jesse, dat is in München, dat is op vakantie. Paul Jo is er gar niet. Ja, dat kost de spanning niet meer. Nou, zouden we 4 dan samen gewoon in een Macje optreden? Lotte van Dog in München, maakt dat niet zo? Dat ook, ja. Tristan, man. Ja, geweldig, ja. Wie wilt dit? Ja, dat is eigenlijk niet te beschrijven. Dat is eigenlijk nooit gedaan. Dat is geweldig. Ja, had ze wakker gelegen vandaag, eerlijk. Ik ken de spanning goed onder druk, ja. Maar zoals ze zuist, dan beginnen al. En dan nummer 1, nummer 2. Ja. Dan begint het toch zo naar de 20 te gaan. Hey, en hoeveel bussen gaat er dadelijk met naar het Mac? Want ja, dat is wel een dingetje. Met die ganse familie sowieso, denk ik. En nog het aanhang. En Grieken op 3, toch? Ja, zo gaat. Ja, laat ons maar schuiven erin. Ze schuiven langzaam naar Maastricht. Ik nog even had Ron al een finale nummer geroepen, of dat nog niet? Nee, heb je dat nog niet gedaan? Nog niet. Jesse en Jesse de Neves, dan is nummer 13 in de finale. Oh, dat is het geluksgetal. Nummer 13 in de finale. Ja, dat we Jesse en Jesse in de finale van het LVK. En jij luistert naar L1 Radio. En die L1 Radio hoort zo af en toe ook wel eens reclame. We plezen om het lompen.